En daarna heb ik nog een verzoek. Ik weet niet of ze nog hier is, maar Marianne Waaien. Is ze nog hier? Nuchter vertrok, Zaate Hermeniekes. En we kunnen wel op de buurt liggen. Voor jullie te bellen, jongens. En van de gas. Daar is de buurt. De jury naar boven. Ik denk het wel. Jullie hebben zitten zweten in de kantine. Om hier werk te maken van een geweldige optreden van 13 gevallen. Gisteren een geweldige applaus voor de buurt van hier. En zit op je zee achteraan, maar ik heet klaar. Ik denk dat het priesoetreiking. Weer van de jury hier. Harold, hoe geeft het dit maken? Ik zie even nog Fabian. Fabian is ook zo'n die het genoemd hebben. Dat Harold het dit maken. Niet moet zo'n risico, denk ik al. Niet moet zo'n risico. Ik wou nog heel even. Ik mag even niet met opletten, want zeggen allemaal op zijn zaken. Je moet maar opletten, want ik heb nu hier begonnen. Wat voor een even. Hebben we jou al op de politie zat? Hebben we jou al op de politie zat? Wat even. Oh ja, vertel even. Belangrijk, de prijzen die zijn handgemaakt door Edwin en door Tom. Hoeveel dank. Maar op de prijzen daar staat nog het jaartal van vorig jaar en dat was al super werk en hebben gehad. We hebben ervoor gekozen om niet nu de prijzen met een nieuw jaartal te maken. Dus op de prijzen steekt 2021. Zeg van ze wie dat we nou de vierde prijs kennen. Dat denk ik. Dan geef ik niet de microfoon af. Maar dat doe ik eigenlijk niet, hè. Dat doe ik eigenlijk alleen maar behalve gooien. Omdat dat degene is met de reputatie in de Barcelona's wereld. Tegen Akburg namens deze jury. Waarschijnlijk denk ik wel tegen Harold. Verwonnen de vierde prijs. Dat ben je net gevallen. 7 gevallen. Ja, wat zou ik niet zeggen. Harold gooien met de vierde prijs. Ja, het wordt nu wel heel erg spannend allemaal met de vierde prijs. Ze zitten hier op het podium. De vierde plaats. Ja, en nu met jullie oorkomende Piet. Ik denk dat het goed is om even te noemen dat we een fantastische opkomst hebben gehad. Dat wordt er al met 4 verleden van de jury. Een fantastische opkomst gemaakt door u allemaal, door die kapellen van Frans Limburg. We hebben ons op en top geamuseerd. En dat is zo. Wat een kwaliteit heeft die zin. Het was de jury bijna onmenselijk om daar verschillen in aan te brengen, want ik heb het zelf gezien. Gezien en vooral gehuurd. Het was enorm hoog niveau en
wordt het moeilijk, maar moet uiteindelijk de winnaar goed komen. En de gaat er ook goed komen, verdedigen de winnaar. Maar goed, dan mogen ook nog een 4 en 3. En dan gaan we nu met beginnen. Wordt het nog niet afveren? Oh, we moeten allemaal ongeveer. Oh, het is de sound niks zo hier. Oké, we hebben nog ongeveer, ja. Dan de vierde plaats is gehoord door Kiek. Nou, en dan gaan we door naar de volgende vierde prijs. En dit is gewonnen door Zoekeldrank Kijkbank. Goed, Maasbouw weer. Ja. Overig doorkomen, alsjeblieft. Nou, je stoot op. Wie een pleitje. Dan gaan we snel verder met de volgende vierde plaats. Ze zijn nu niet helemaal meer aanspreekbaar. Maar ze zijn in ieder geval nuchter vertrokken. Ja, en hier is de vierde prijs. Alsjeblieft. Ja. We roepen voor de volgende vierde plaats de Oberlobby. Want hij heeft nog 9 pils en 1 zoet. De laatste vierde plaats. En dan gaan we toch echt door naar de grote prijzen. Het is een winnaar geweest. Maar nu gaan we doen Jong Vlees. Ik denk dat we zeggen van de Ikkelder de brandleier, die zo te hard in de hoogte braggelen. Kennen nog een afvaardiging van de brandleier en Prinsen zal misschien naar boven komen. Oh, misschien wel zeker. Daar staat een eentje nog gestaan, zoals dit. En in de tussentijd wil ik even Geer benoemen dat we weer een chique braggeleer in ons midden hebben. Die veel aan wiel loopt, fijn dat het terug is. Ik zie nog weinig beweging hier boven. Ken dat? Of is dat ook niet zo enkel dat de uur blijven staan? Ik denk dat de braggeleer prijs misschien wel de meest waardevolle prijs is, aangezien de prijs vernoemd is naar onze eigen carnavalsvereniging, de Braggeleren. Ja, ik zeg, de hoort maar nooit eens blijven te zeggen. De hoort maar nooit eens blijven te zeggen. Dat zal de zesde. Dat zal de zesde Fabian naar voren. Dat zal de... Dat zal de eerste. De eerste. Dan geef ik de tweede hoofdvolging. De Braggeleren.
verrukken dat aan het begin van de avond niet vermeld wat natuurlijk de brangelaire prijs inhield. Ik weet niet of iemand van de CV heel kort gaat wat zeggen wat de brangelaire prijs inhield. Ja, wat deden de brangelaire? Dat is het enige goede antwoord natuurlijk. Wil dat het opnemen? Wie de brangelaire prijs gewonnen heeft? De brangelaire prijs is Voice of Groot. Grote, weet ik wat het is. Nooit of Groezel heeft de brangelaire prijs gewonnen. Ik zeg wel de buren, maar we moeten er nadrukkelijk bij zeggen, het is geen doorgestoken kaart. Geen doorgestoken kaart. Absoluut niet. Hallo, iets voor Steffen. Doe het even weer voor die graaf, jongens, dat we nog even zien. Dan wil ik ondertussen weer even gaan plek maken op de buur. Als iedereen die al in het prijs heeft, misschien langzaam naar onder kunt gaan. Degene die de hele prijs hebben gehad. Nou, de brangelaire prijs. We hebben nog een chique prijs moeten rekenen. Ja, ik hoop al dat de kans hebben voor de volgende prijs genoemd. Wij hebben dat bepaald trouwens. Want dat is de prijs voor de Zaate Hermeniekes. Ik kan het weten met geen werken, maar wij hebben dat bepaald en wij hebben dat priesoetreiking. Mag ik? De Zaate Hermeniekes die weren nog veel zaten, want die krijgen namelijk een vaatbeer wat aangeboden wordt door de Sjpannend beerbrouwerij. De Zaate Hermeniekes ging naar de nu komt het ook aan nu gebleven hoe die de roepen wordt. Ik ga nog even opkomen kijken. En ze weten die heel omhoog, ze de druk, ze heel veel evident. Maar ik denk ook dat het gaat in één stuk. Dan gaan we naar de publieksprijs. Er zijn 20.364 stemmen uitgebracht binnen die 20 minuten. En van die 20.364 stemmen gingen de meeste Niet te blozen! Maar gewoon voor eerst even plek maken op de buur. Iedereen die al een prijs heeft, die mogen naar onder gaan en de anderen die mogen niet over die staan. Dan zou ik aan de roepoevers roepen om het vaak weer van het buur aan te brengen. Als je snel leeg drinkt, is er minder zwaar. Ja, dus onze Pino vergeet en door zoveel prijzen dat we nog een paar euro's in hebben. Dat is nog een oortje. Het is geen nog even Dat een is ook onder. Wim, van de over. Wim, hebben we nog over? Ja, ik denk dat we ook zusteren over hebben, we hebben ook eerste over, we hebben ook Kiekler hebben we over.
met de derde plaats. De derde prijs. Wordt het IJzer, wordt het Sint-Gieteren of wordt het Zusteren? De derde plaats is gewonnen door Rekenlied en Zuurland. Die was hartstikke gewoon nog een prijs nemen. Ja, ze scoren op alle concoursen die er willen gooien, of er nog over buitenheden, eetjes of over kapellen. We gaan door naar de tweede plaats. Ik denk dat we niet laten wachten, want er staat hier nog iemand op de bühne en die staat hier niet zoomen. Want vergot nu door dadelijk zeggen we de eerste prijs heeft gewonnen. En de eerste prijs, we zien het eerst even optillen, dat is een fantastisch zoet beeldje gemaakt door meneer Jacques Waaien. Die hebben ik steeds zijn echtgenoot. Meneer Waaien is helaas overleden, maar vervolgens het was om mevrouw Waaien even in het zonnetje te zetten en om haar te bedanken eigenlijk voor het chique beeldje wat ze hebben aangegooid. En ik wil even spieken wat ze in 1987 voor het eerst is uitgereikt in Heur. Zeg ik dat goed? En Wil, sorry, is het dan, hoe meen ik, is het aan Heur geweest dan? Nou, maar in ieder geval hartstikke bedankt. Het beeldje ging nog altijd met, we zijn er heel voorzichtig met. En we hopen natuurlijk dat de winnaar van dit jaar dat natuurlijk net zo voorzichtig met het omgeeft. Hartstikke bedankt. Mogen we een groot applaus hebben alsjeblieft. Ja, dan is het nu natuurlijk de vraag. Hoe in het Heuvelland voor volgend jaar naar het LKZH mogen komen. Ja, nu wordt het pas echt spannend, want nu blijft het zelfs al nog heel dun bijeen. Wordt het Sint-Gieteren of wordt het deze? Wordt het een regiment of wordt het een oranje-geel gekleurd met een volle bloos? De tweede plaats, die gaan we niet zeggen, want dat is automatisch degene die niet de eerste wordt. De eerste plaats is gewonnen door Regiment Roos. Terwijl de muzikanten van Regiment Rouge de instrumenten gaan pakken om hier midden in het optreden nog een keer voor u te laten zien, wil ik natuurlijk een aantal lui bedanken. En als eerste
begin ik dan met de jury. Die door heel voorzichtig langs de kant staat, maar die zich nu wel even mogen laten zien. Een applaus voor de jury, want de mening worden niet deskundig worden bepaald. Kom even naar voren. Kom even naar voren. Heren, die zeggen u wel heel deskundig. Ondanks dat ze wethouders zijn, toch heel deskundig. Niks van te zeggen. Dan wil ik heel bedanken en dan gaan we van links naar rechts. Xavier Kuipers, dan hebben we Erwin Lennart, dan hebben we meneer Gerry Jacobs, wethouder, dan hebben we Jos Dobbelsteen en dan hebben we Harold Schrooien. Hartstikke bedankt voor uw inzet vanavond. Het wordt een hele lastige taak, denk ik. Goed gekregen. Geef ze een groot applaus. Die heeft ze bedanken met een passend pakket. Ik zeg dat het een streekleuke die is voor de regio. Fabian, doe eens wat in zitten. Vertel eens aan u wat in het pakket zit. Ze kregen een heel shoepakket. Dat is, er zitten bonbons in van Leonidas in de lijn. Marion Nieuws, dankjewel. Er zit een shoepakket in van 10 urinkopers in de streek. En daarna zitten er lekkere eitjes van Guus en Vera. Die kent een koopje in de eierautomaat in Ikkelder. En een putje honing heb ik juist gezien. Ik zou het niet meer per se vanavond doen, die eierautomaat houden. Maar als de morgen terugkomt om nog eens te kijken of ik heb begrepen is, dan zou ik het even met doen. Namens de juryleden wil ik heel graag nog eens anders bedanken. Thijs, de hubs die er hier op het nederlijk gestaan. De hubs zit hier heel zo naar één gekant. Hartstikke bedankt daarvoor. Ja, gedaan. Dan bedank ik even terug, want ik wil toch even zo hebben nog een keer wat hier in Ikkelder vanavond in elkaar is georganiseerd. Door dit dorp, dan mogen men in het dorp zich een voorbeeld aan nemen. En dat passen een hele grote pleuk op de hoek. Applaus voor de organisatie nog een keer. Daarna zitten er nog een aantal lui die zich echt ontzettend goed hebben ingezet. Als eerste wil ik hier onze prins Gaston bedanken. We zijn hier te gast op zijn terrein. Prins Gaston, hartstikke bedankt voor die gastvrijheid. Applaus! Daarna wil ik familie Lambi heel erg bedanken, want we mogen gebruik maken van hun wij om de auto's te parkeren. Ook familie Lambi, ontzettend bedankt daarvoor. Degene die zich de hele avond in de hoogheid verstopt, maar daar echt, ze is echt onmisbaar geweest. DJ Marvin te boeken voor alle feesten en partijen, bruiloften, noem maar op. En volgend jaar een ijzergreuping, daar heb je een LKZH mee. Hoedemakers, regen en geluid, ook dankzij u is dit mogelijk gemaakt. Echt fantastisch. Daarna geef alle sponsoren, vrijwilligers en iedereen die geholpen heeft. Ikkelder is een heel klein dorp en zoals je hier ziet, hoe een klein dorp groot in kan zijn. Fantastisch! Alsjeblieft. Dan komen we nog de afsluiting nog een keer, denk ik, met Regiment Rouge. Zoals het toch? Ja, nog niet. We zullen het zelf een keer. Ik denk dat we aan de bar zetten. De jury gaat stiekem weghalen. De klik ook gedaan. Ja, de klik ook gedaan. En ze kennen nog overal opleggen die gezond moeten zelf weten. Regiment Rouge, het wachten is op weg. Ik wil niet zeggen wie ook. Ik hoop niet dat ze gebeurt wel denken. Ik hoop ook niet dat ze de instrumenten in ijzer hebben achtergelaten. Alles nog een kleintje voor ons.
we willen hetzelfde elan en hetzelfde spektakel nog een keer gaan laten zien. Gewoon hier als regiment Roes uit LKZH 2022 heeft gewonnen. Volgens mij is het alleen nog wachten op de 2 bombardonnen. Donderdag! Ik ben al goed op boord.